Dan gaan we naar een interview met Tamara Nivilak. En daarbij gaat het om Mi Talento Pa Mi País. De bekende zangeres is bezig om talenten op te speuren hier op Curaçao. Die kunnen zich presenteren. Het is een heel traject. Mi Talento Pa Mi País. Youth Voices. En Tamara Nivilak legt uit wat dat is. Tamara Nivilak in de studio. Mooi, welkom. Je bent projectleider bij Mi Talento Pa Mi País Youth Voices 2026. Het klinkt heel mooi. Wat is het? Nou, Mi Talento Pa Mi País Youth Voices is een talentontwikkelingsprogramma. Mm-hmm. We gaan het dit jaar een beetje anders doen. Het is eigenlijk hiervoor al een paar jaar dat het in de vorm van een wedstrijd gebeurde. Maar dit jaar hebben we gekozen voor iets nieuws. We gaan wat nieuws proberen. En daarom zeggen we ook, het is een pilotjaar. We gaan ons focussen op ontwikkeling van talent. Dus we gaan jongeren begeleiden in hun talent voor een langere periode. Hun talent om te zingen? Hun talent om te zingen, ja. Youth Voices, het gaat over zang, maar ook... we gaan hun ook begeleiden in expressie, in het creëren. Want voor 2 maanden lang hebben we een talent lab. Mm-hmm. En daarin gaan we hun begeleiden. We hebben verschillende coaches die hun gaan helpen met hun stem, hun identiteit. Het schrijven van nummers. Ze gaan ook samen daadwerkelijk iets creëren als groep. En als kers op de taart, zoals ze zeggen in het Papiaments, letterlijk vertaald, gaan zij een optreden doen op Brionplein tijdens Dia di Bandera. Dus dat is wel heel mooi. Heel erg mooi. En kunnen mensen zich nog aanmelden? Hoe kom je erachter? Want er zijn natuurlijk kinderen die kunnen heel mooi zingen en die zitten al in een koor wellicht. En er zijn misschien ook die alleen maar thuis op hun eigen kamer zingen. Hoe bereik je al die kinderen? Ja, we bereiken de kinderen door bijvoorbeeld, we doen pop-ups op de scholen. We hebben op verschillende scholen pop-ups gedaan. Deze week gaan we ook nog op verschillende scholen komen we tevoorschijn. Dan gaan we met die leerlingen connecten, lekker praten, een beetje kijken. Heb je talent voor het zingen? Kun je een stukje zingen? Ja, het is heel erg leuk. Maar we zijn natuurlijk ook op social media, overal zijn we bezig. Ook in de traditionele media. Om jongeren te bereiken, zoveel mogelijk jongeren te bereiken. Ze kunnen op 9 mei hebben wij een auditie. Okay. Dus ze kunnen zich tot 7 mei inschrijven voor Mi Talento Pa Mi País Youth Voices. En dat gebeurt online via www.mitalentocw.com. Ja. mitalentocw.com kan iedereen zich aanmelden voor 7 mei. 9 mei is dan daadwerkelijk, kunnen ze laten zien wat ze kunnen. Yes. En voor welke leeftijd is het? Tussen 12 en 25. Ja. Okay. We wilden ons dit jaar focussen op de youth. Ja. Vandaar ook Youth Voices. Dus we gaan werken met de youth tussen 12 en 25. Maar zo'n optreden op Brionplein, dat is niet niks. Dat is echt een stap. Daar bereid je de kinderen dan, of degene die dat mag doen, ook goed in voor. Ja, vandaar dat we ook gekozen hebben om 2 maanden lang, we gaan heel intensief bezig zijn met de kinderen. Verschillende coaches en professionals, die gaan aan het werk met hun. Dus het is niet niks. We nemen het heel erg serieus, want zo'n grote podium zoals Brionplein en Dia di Bandera, all eyes on you. En het is wat voor de jongeren, dus vandaar dat we ook de tijd gaan nemen om echt hun kennis te geven, hun klaar te stomen voor hun optreden 2 juli. Nou, niemand beter dan jij kan dat. Je hebt zelf meer dan 20 jaar ervaring. En we hadden het in het voorgesprek er nog over. Het is ook heel lang geleden dat jij zelf ook een talentshow hier op Curaçao hebt gewonnen. Dus je weet hoe het voelt voor die kinderen. Ja, ik weet als geen ander hoe het voelt. Dus we gaan ook vanuit die passie en die ervaring gaan we ook te werk. Succes. Dankjewel. Zoals gezegd, de laatste dag voor de inschrijving voor Mi Talento Pa Mi País is 7 mei. Audities vinden plaats op 9 mei. En iedereen wordt aangeraden dat ook daadwerkelijk te doen via www.mitalentocw.com.